blame it on the rain. Yeah, yeah. Daarmee ben je maar Druus, Christel, Latoya en dat ben naartoe het zelf. Dit matap agad. Alle de zorgverleners naar de verschillende bejaardentehuizen. Huizen bij Italiana, Huizen Margriet, Fatina Oud, Asiana, de bus, pick-up truck en taxichauffeurs, de loodgieters, pipefitters, radiatorreparateurs, MSDC zit-afverkeer, bikers unit in de stad, de commuter, subscribe shop. Weet je zien? Na een decaloog. Afgestudeerd van decologisch faculteit. Wat je nou? Na een professor in decologie. Dat one Jackie. You tuned in. You ready, baka? Tapadek. En dan jum geberekend taki na Reynold e komme te wane continel. Dus na blame it on the rain. Yeah, yeah. Whatever you do. Don't put the blame on you. Maar mi denk dat if ugo luku si en volvo dat alla pres is sungu dat jesofu a blame de werkelijk on you. Want im geberekend taki. No de nanga a Reynold die komme te wane. Continel, met de aanhoudende regens staan verschillende plekken blank. Niet dat ze geen huidskleur meer hebben en het tak de bleach like vibes kartel, maar awatra kan nergens naartoe en a gerling na springvloed biggie springen shape, ja eigenlijk jongens, ja. Je leest a tekening en volvo. Waarom geberekend dat je een beter vat uit. Dat je naar weg naar zee. In een resort per metang. Dus heb geberekend dat je dat de man geeft aan. Dat nodig een waterman full tank. En dat een beheerder dat ben. Een actie dat soort kleur dijk ook al eigenlijk. Want hij maakt het niet uit. Hij discrimineert niet. Hij vindt niet ergens de zwarte, witte, blauwe, gele, groene, grijze. Maar er moet een dijk komen. Want ik geberekend dat je professor Naipal. Ben de bezig voor me qua groene dijk. En is dat een programma die TAD Tapadek zei je arki. Is saf en kongi met ik kan lezen a tekening en staan voor. Wanneer we praten over een groene dijk. Dat we hebben over een mangrove aanplant. Begrijp je? Want een mangrove na een natuurlijke dekking tegen de golven te de kong. Ja, den kolfo. Sabi, direct je denkt, wesje, ja, mogen zijn ziel in vrede rusten. Zo, maar Arki Luku, zie, luister. Hoor, begrijp, kijk en verstaan. Die u ben breng een bezoekje aan de rechteroever van de Kommerwijne rivier. Doe ben de na lust en rust of rust en werk. Zo twaalf den eigenlijk, jong. Nee, no boeria daar is zomaar, jong. Zo, dat u bekisa heer uitleg over een rode mangrove. Nanga een mangrove's een witte of een donker kleur is anyhow. Het gaat erom dat een zeewering ik kom doordat een mangrove een brokken een kracht voor de golven. Ja, toch den golven. Maar ik heb berekend dat ik baka die een beheerder voor weg naar zee geeft aan. Dat na continel, Reynold ik kom te wane, waterman full tank. Tot de knie was er daar water. Maar de man kan wachten wanneer het water weer naar huis wil gaan. Dan zal het water vertrekken. Want ik berekend dat volgens mij awatra kies dispensatie. Want desondanks lockdown awatra kom. Zo. Suma teken dispensatiebrief awatra. We arkino. Naar zeggen van de beheerder daar. Dan wil hij niet weten wanneer. Maar hij zegt er moet inkomen. Hij wil niet weten welke kleur. Maar hij zegt er moet inkomen. Want tefkeba, dat je lukusi en volvo, dan moet er werkelijk een dijk komen. Maar als de man dan wacht die een kleur, een groene, lukt niet, dan zet die grijze. En totak grijs, dat want tak van beton. Jullie zijn tekening en volvo. Decologisch bekeken. En is dat je tapadek betekent ba, dat unom actie nooit voor een natuurramp. Niemand met gezond verstand vraagt dat we een natuurramp moest komen. Omdat lugu ja want to afkwart saga. Je want to dot me voor zwervers sang. Bijna volgens mijn bureau dak en thuisloos en lugu aan vasanga ding. Isabi toch voor desnoods kies de hori was demo vanga ja vanga kriolina ngapje mestolin. Maar een natuurramp aan een san sa je wensen ginoasma. Voor geen enkel land, voor geen enkele stad, voor niemand. Maar terwijl luku den beelden.
Want Sernang ano op we zeggen eiland, maar zij zet op een eiland, Saint Vincent en de Grenadines. Is niet zo mooi? Want als schade aan de landbouwgronden door een natuurramp, u hebben over een eruptie van een vulkaan, dan berekent dat je schikbaar een natuurramp doet met een schade van 150 miljoen US dollar. Biden me bedoel. Je leest dat tekening, daarom ik in een konderja pewetang, met utang begi gado, toch? Ja, wie soort geloof je de dat hij nooit ook is een natuurramp op zo'n schaal, want dat pogo zou doen. Je leest dat tekening en valvo. Dekke logisch. Bekijken. En dan im geberekend dat hij, terwijl de man het over abaso, want lugu is op tak de man bekanga sociale wetten wan pisten. En te wet takatora you want tak you staan voor en im lees a tekening. Want kijk, te asano de gret tetetet, gratis, nou as man abif juk la selwa monitor komen te wanen, dat tefkeba moet dat geld ergens vandaan komen. Want alleen de zon komt voor niets op. Daarom als de zon een dag niet komt, kan je niet klagen. Want migado als zo'n schrift staat ik verlof one day. Of melden van, melden moet change dat mo op chilati tideren. Of tegen de sterren mo kom chilati. Begrijp je? Mim gwa dat er mim go teken. Het kan. De zon kan ook een dag halve verlofdag nemen. Het bestaat wel. Lek tanga no isabi, als zon het achter de wolken. Zo. Maar arkino, im gebreken taki. Een stroom van kritiek. Na het afvoeren van 130.000 personen uit het BASO-bestand. Dus heb geberekend dat minister Bronto Somohajo in gesprek met de elektronische nieuwsmelder Starnieuws geeft aan dat we sowieso moeten kijken naar een oplossing. Want het is onterecht dat wij zoveel mensen in het systeem hebben en dat eigenlijk die mensen wel in staat zijn het te kunnen betalen, maar de juiste mensen die het nodig hebben, die niet in aanmerking kunnen komen. Dus we dus sowieso de tering naar de nering gaan leggen en erop gaan letten dat wij alles nu de revue laten passeren en kijken wie het wel kan betalen. Want ik ga berekenen taki. Hoe ben je taki den arme padiboeren? En kijk, look hoe misap taki a programma dis de mij tuned en dan volgen dat petje naikeri. De man blok adape, Waldek, groot heenaar, isabi dat, nationaal project. Maar arkino, de Surinaamse padiboeren associatie, die is gekoefkaviseerd. Ze zijn boos en niet een beetje boos. Want de tak Fakang tak no dem pai o me SRD fos den kwangwa dat rasei fasan kandang show. Maar Arki, luku, zie, luister, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Voor alle duidelijkheid, uno wantak you broeiadores in additie, is op tak want to sociale wetten benkong, waar iedereen tussen 0 en 16 jaar gratis verzekerd was. Dus wist je pa bij up money lek dilop ibe de verzekerd. Begrijp je? Maar je was nog geen... En zeg me eerlijk, het werkt aan Nijwokotok, man. Oh, roemang aan Nijwokotok. Maar ik heb berekend dat als verantwoordelijke regering moeten wij het besluit nemen om het politiek vervuild bestand op te schonen. Dat varkentje zal gewassen moeten worden. Want niemand durft de kat de bel om te doen. Wij is op tak de maase chisa pussy, hora pussy, wera belga pussy. Wie is a pussy wan seki? Want dat pussy nou pussy. Als je weet wat ik bedoel. Zo, we arki, luku, zie, luister, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Er zijn 200.000 personen aangetroffen in het bestand. En mensen die geen recht hebben op die BASO-kaart. Die eigenlijk de zomaar de man bij hebbalai. Begrijp je? Je pot extra drukking tapa systeem. Dus dan zeggen van minister Bronto, Somohajo, dan moeten wij hierin maatregelen treffen. En we hebben geen keus, maar dan moet besluit te nemen. Want de verantwoordelijkheid ligt bij de regering. Waarom? Daarom. Zo. Dekke logisch. Bekeken. En dan im geberekend taki ala inginami mati. Sanwe. Ja, ala inginami mati. En mi betaking batok. Tak senabos kabulis jibauta. Ala inginami mati. Zo, we arki. Luku, zie, luister, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Zijn er excellentie, braafheid,
Hoogheid, Brunswijk, Majesteit, VP van Suriname, die belooft aan de gramang van de trio's, Alalaparu, dat we een snelle aanpak ook kon in een grondenrechtenvraagstuk. Weet je, een pisten terug op normen bij een waterrechten. Nou, weer mee. We zijn van de kolok, denk maar, we takken door gewoon, we takken tra mijn vriend heeft takkie. We takken een beetje, maar arki. Lees haar tekening en volvoer. Dus ik berekend takkie. A onzekerheid. In de eerste bewoners voor ons Zwitserland Kondrede moet tot een einde komen. En daarom met zijn excellentie vicepresident Ronnie Biggie Bravo, braafheid Brunswijk, ben Sdong Kota Krutu. Hij heeft de vredespijp gepijpt. Nee. Hij heeft geen pijp gerookt. Nee, dus dat is een uitdrukking, hè. De vredespijp roken, dat wat taki iets een oplossing kon iwan jugu. Maar naar zeggen van de vicepresident, dan zullen alle krachten ingezet worden. Dat want taki. Dekke Willem zegt dat de rechten voor de inheemse en tribale volkeren, dat atori dat die een concept werd dat opbegin taki, maar dat me wat tegen a VP. Maar dat VP, den katori buna. Want dat even go lukken suma bende fos bende. Dat de wan die bende fos bende. Na den bende. Maar dat fa wakananga de bigis maf mi. Die rokoja. Die bouw alasan in a foto. Die diki ala den kanaal. Die rokotap den plantage. Die mek her Paramaribo. Dat mi muskis gronde rechte jatu in Paramaribo tok. Want de bigis maf mi roko den brudu fadonja. De trasma longo na busi dat de abi gronde rechte. Dat fa wakananga mi stadsrechte. Mi na abi rechte na. So. Jullie is haar tekening en Volvo. Maar het gaat om een internationale conventie. Dat want taki wasansa sernang ratificeer. En toen tak ratificeer en toen tak upot alataneng. Nee, we hebben geen ratten eraan gezet. Maar het gaat erom dat sernang tak de go agree. Nanga atori tak agro leti. Voor alle desma die bende fos bende. Tak desma dat leti seti. En dat zeggen van de vicepresident Ronnie Brunswijk. De atori dat o taekwondo sowieso. Maar am zet tap tempo. Want asane wakatum si silo. Ta. Pa. Dek. En minister Agaiber Singh, bij meka berekening van geberekening, taki im Sabrina taki apaimang di serna abnonude, taki na in 2035 sernang ook bananga aflossing dati. We mi tegi bak kwata pe mi tang, mine frede no wan kwaimang, mi kweki mindre kuli mine frede me kwan paimang, mi mo po eta plan pe aser mai mi tataimang, yat nanga trensem. So, we arkino, we luister, minister Agaiber Singh, geef aan dat een begrotingstekort voor 6,8 miljard. Waardoor eigenlijk Jukla zelf al een monitor. Committee alleen Libi, want al een monitor beleenderd. En tefkebada een vraag binnen gesteld. Een soort vraag. Het was de vraag van de mannen van de straat. Rechtstreeks gericht aan de toenmalige mannen van de staat. En baka die een vraag dat stel wa los mauraak. Na piamonde wa je piamonde. Sure. Je leest haar tekening en Volvo. Maar je met jou met mijn paiden toch? Decologisch bekeken. En wachten, wat onbeleefd van me, man. Hoe doe ik het zo, man? Hou op, man. Laat me er alsnog feliciteren. Want je weet, een programma die zei je Arkidja. Na alle zee, des maar tuned in de volging. Des maar dape. Na... Serebiento, Santa Cruz, Tap Aruba, Bentang, Bali, tuned in. Dus hem geberekend dat uno kan meken. Dat een gewezen first lady bij verjaring. En dat wordt ze niet gefeliciteerd. Nee, man. Nee, kijk, van deze plaats uit. Dus alsnog, want kijk, je weet, er moet geen feesten worden gehouden. Isabi, maar kijk, het was niet een groot feest. En ja, ik zag de COVID-19 maatregelen zo daar. We zijn vast aan ego. Champagne. Maar meneer Piqué. Meneer Veller. Maar Audrey, de mannen benodig Audrey uit. Maar hoe doen ze zo dan? Zo. Dat is een vreemdje. Maar ja, anyhow. Hierbij feliciteren we alsnog de gewezen First Lady Ingrid Wildring, ja, zo is ze. Wildring Bouterse met haar... Echt waar. Inkatap 6. Nee, mami, nee, baby. Serieus.
Echte mijn complimenten aan de ex-first lady. 60, mijn sister sprankelend uit voor 60 jaar. Nee, dus dan feliciteer ik ook nog de hele meneer voor de laatste keer met zijn echtgenote. Isabi toch en Ushitak aan Mekenang en vrouw Baya. Ze hebben genoten van de dag, maar namens een totale decologische dienst. Dat we versteer aan ex-lady. Na een 60-jarige jaardag. Een 60 jaar. Ben aan een takatap 60. Zo. Jullie zijn tekening. En maar even waktie. Dan mijn versteer sympathu. Ja, je zei maar een Simons. Maar ja, maar een Simons verjaardag. Nou, nee, ook toen maar bij versteer sympa. Ja, je jeste. Zo. Jullie zijn tekening. En valvo. Ta, pa, dek. En dan, tenminste na big up gieden bus, pick-up, truck en taxichauffeurs. Doe ik dat niet zomaar. Omdat kijk, dat na een groep sang, Nelly in een 7-even model. Begrijp je? Dat na een groep sang Nelly voor een skeffen neffen systeem. Ja, bif den en tapu zoek la cel contenel. Begrijp je? Tenminste na big up je omstand tapa dek. Maar luister nou. Wan buschauffeur kon kies moffum koffum voor wan passagier. Maar dat woedang. Want im geberekend taki. Ayuru bebige kon gwa Saigon. Maar dat is, het werd al een beetje laat. Isap omoro hati, omoro lati. Nee, omoro lati, omoro hati. Dat wil zeggen, hoe later het wordt, hoe meer je gaat betalen. Na overuur van chauffeur. Begrijp je? Dit is, koude eerlijk naar ons refi. De man die hostel tapakade, onderbong, guana, petje, isabi toch, usaba dek, usab vast aan dekba. Je begrijpt? Doisri apart. If je nou hostel tapalinga in een sapfalinga tang. Zo. Maar luister, zie, hoor, begrijp. Kijk en verstaan. Deze buschauffeur had gelijk bekendgemaakt aan de mensen. Dat Lukuno mensen. Dat Donald Duck zat op een kruk. Dat wantaki arret ook kost 10 SRD per persoon. Zijn alle leden lid? Ama actie is iedereen eens. Weda alas matak ya era chef ya letiara wis van chef osom wandore era chef abu era chef dus nal meka bus la era chef. So. Maar alukulek a chauffeur dis no ba wan tawa man. Want im geberekend dat if jij want tawa man een soort omstandigheden die je liep ja tawa man voor take care van tori. Zo. Maar arki luku si luister hoor begrijp kijk en verstaan. Baka die alle leden die ben de lid. Alle de aanwezige passagiers bij de eenstak werkelijk. De Juk Lacel a Donald Duck komen te wanen. Ze gaan die 10 SRD betalen. Dat wan bewaker vindt dat nee. En op paisandu a monitor dat hij gaat die 10 SRD niet betalen. Dat chef tegen dat luku nou you money mi bus. Ja, toch heel eenvoudig. You money, me bus. Maar je dan no, chef. Nee, chef. Nou, een grap met me. No, chef, mopai. Maar dat chef, no, luku de wa man van dek. Want dat direct chef bem tak juk kom. Nee, juk la cel komen te wanen. En daarom ik luku, if je de tapakade, i hossel ne tapu, de actie kap saka Jerry sabo doen. Dat we trekken bus op mot of onderbong, we vertrekken. Dan stoppen we vlak aan de Zwartenhovenbrugstraat, dat we pikkie aan monitor direct. Nee, dat gelijk alles maar een Juklacel komt direct. Sumano Juklacel, Sakasulu. Begrijp je? Nee, sasanego. Pa, dek. Maar dat ik geberekend dat je alukulek als chauffeur die no leest de dekregels. Dus daar maar rijden bus gewoon. En die de motor dicht bij hoek welgedag aardappel. De adres betreffende bewaker Sakasulu. Dan man tak chef Luku Jaere. Dan man lang kom wan Matthäus. Wan Lothar Matthäus. Dan gaat dat we bedoel wan Lotto. Wan 5 SRD in die strange ting. Meneer heer bewaker imsheng. Dus dat chef tegen dat like wan vriendje je doet. Dan maar tegen chef, je een feller jongen. Je feller. Wat? Dus nee, lees in de krant, dan ga je begrijpen wat ik bedoel. Je feller. Dan berekent dat daar. Dat chauffeur tegen, wie si kota tere puru voor japi. Hij tawa japi. Dus dat amaurak, dat stapte hij weer die bus binnen. Dat man nak chauffeur. Toen moffum koffum, begrijp je? Dus dat die allemaal nakchauffeur, dat de bestuurders. De passagiers tegen maar nee, ik moet uit dat bus in een moffum koffum chef. Zo. Luku van om een chauffeur nodig at de bron.
You know, abem demi toch mi bek. Nee. Maar daarom maak hem sap de risico van beroep. En daarom maak me tegen you. If I bede dem af onderbon die abba ervaring aan de sandisi. Dat u best stoppen bus. Let na Stanley's optiek lek voor bijna boch. Dat we pika sentiment direct. Dat in de kies nou aan een keer broeiadores. Je leest dat tekening en valvo. Maar hem gebreken dat op zo'n manier. Dat zijn no leuk dat buschauffeur. Ze eteka ting. Voor dan dape. Meka overuur. Voor rij jupota ozo. Dat wan afkwart saka bongrobita. Ja, die nou aan jukla cel aan monitor kom. Ik creëer zo'n koef kafisatie. Je leest dat tekening en valvo. Ta. Pa. Dek. We in het programma Collage al Kul. De president ben dit te gast. En Luku. Me volg de reacties. En het programma die we doen een neutraal, rustig, ontspannen programma. We tak over de sansa op zijn kondre. En soms me stel een vraag. Zijn kondre eigenlijk, joh. Omdat if you nou een bouwjaar 80. Als je nu tussen 40 of 50 of 40 en 35 bent. Ben jij ook gevaccineerd. En het was verplicht. Wanneer je werd ingeschreven op een openbare school, moesten je ouders, verzorgers, jouw vaccinatieboekje mee, anders werd je niet ingeschreven. Punt. Want ik betekent dat in het programma, de president begint leg wel eens een nieuw normaal. Dat tef kaba unoman tap a her kondre. Maar we abif gomit een oplossing. En sao abif de a oplossing. Dat a gebied pedes massa de gevaccineerd de betreedbaar door sma die de gevaccineerd. Waardoor wees een uitbraak ko in een gebied dat die in kies extreme ziekte en a uiterste dat sma e Daddy Murphy e komen weg te vallen. Dus dadelijk je afwassoort COVID-19 paspoort. Dus if you nou de gevaccineerd, you know man go bepaalde pressie. Wil je in die sportschool gaan, waar is je vaccinatiebewijs? Wil je in de taxi stappen, waar is je vaccinatiebewijs? Wil je komen in een winkel, waar is je vaccinatiebewijs? Dan kijk, dan met luku de reacties, hè. Dan met actie misrefi, sang ons ref wani. Willen we op lockdown blijven, of willen we vrij spel, net als in Israël? Begrijp je? Want Israël go vrij baka, brasa, sma ebe gewoon tapakade, zeiden omdat 80% voor akondre de gevaccineerd. En ik van president beleg wel lessen atorik ba, dan na asemsan zoals het was toen je moest inschrijven in 1985, 84, 86, 87, 92. Dat tot nu toe is het zo, op elke openbare school moet je je vaccinatieboekje tonen. Daarom ik sma etja den baby dengo vaccineren. Dus a her soort antivax cursus e ontstaan. Pe de man vindt dat de no take vaccinatie. Want de wan doe mee nanga wan sansa etja sensatie. E jep chamora frustratie. Hina strana nasi. En dat de mek tak wetang in a huidige COVID-19 situatie. Je leest haar tekening en valvo. Decologisch bekeken. En hoe ben je mia kabalebo tak a zorg. Dus maar zij roko in a zorg bij de gekoefkafiseerd. En dat is te begrijpen. Waarom? Omdat je berekent dat de mensen maken lange uren, zijn weg van hun gezin. En dat telkens, als aan een gerlijk want traggolf kom. Maar je berekent dat meneer Robbie Narendorp. Ben takanga desma, tak mensen in a zorg. Ko hoor rekening na een derde uitbraak zou kiezen. Want if u go protesteer nou, dan moros ma ogwa yanda. En dat kan nooit de bedoeling van de zaak zijn. Dus hem gebreken vanuit hun verantwoordelijkheid. Dan nu de matakse zien ervan af om nu keiharde acties te voeren. Maar de arkino dat no one taki tak denes viering in den Sakasulu. En afasi van zorg en worden benaderd, vinden ze te stiefmoederlijk. Je leest haar tekening en valvo. Decologisch bekeken. Zodat die
You tampude, hand af zijvlak. Una sabi even naar de Spartan Warriors. Maar ze hebben 300 nodig. Geen 299, niet 301. Maar Matura zegt ze kan rekenen op haar Spartan Warriors. Ik heb het over de minister van Defensie, Krishna Mathura. Die aangeeft dat 300 Sparta Warriors, ik heb het over de militairen, zullen worden ingezet om die opmars van COVID-19 te remmen. Dus de Mohari Spang, die COVID-19 aan AK, de COVID-1 Sasheki. Je leest aantekening en volvo. Het gaat hierbij om ondersteuning van het ministerie van Volksgezondheid en het Bureau Openbare Gezondheidszorg, BOG en de politie. Want im gebreken taki. Suma fen taka gangster, nava abra migrants komt teki. Ja, asan lukulek de man geen gangster, want de man komt er nu bij abra agrens kon siki. En ook kon teki, kon siki, want we werden ziek gemaakt door sma die bij abra agrens. Zo. Dus er zullen extra 300 militairen worden ingezet. Ja, om de grenzen veilig te houden. Want Tifkeba, dan telkens komen er nieuwe besmettingen. Telkens, zo. Je leest haar tekening en volvo. Ta, pa, dek. En de man die de dek vaardig. In de tapakade. En dat inaf met je druk dat je kies atibron aan sma. Dat je ook mopo lange uit para kon protesteren in een foto. Nee, if je naar bouwvakker, take contact op naar een ghetto-leider, Reynold van Els. En dan je Edoro, tapa optie, voor de na creation ook toe. Zo. Jedis. Ben de adekoloog. Afgestudeerd van decologisch faculteit. Gespecialiseerd in die decologische wetenschap. Professor in decologie. EGG. Gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd. Tapadek.